We staan hier op de Brink in Zuidlaren. Hier zijn we net door Maarten naartoe gebracht van B&B Glimmen. En we gaan nu het zuidelijk deel van de derde etappe van het Pieterpad lopen. Van Zuidlaren naar Glimmen. Het is hier stikheet ten opzichte van de vorige keren, maar liefst plus 10 graden. Het is bewolkt met opklaringen. Het zou vanmiddag zelfs helemaal zonnig moeten worden. Sorry Mark. En we gaan kijken wat we gaan zien allemaal. We hebben er zin in. Dit is de oude dorpskerk. In de 13e eeuw is het oudste deel, het schip, al gebouwd. Ongeveer 1300 hebben ze vervolgens de toren gebouwd. En die is in de 15e eeuw nog verder opgehoogd. Tijdens de 80-jarige oorlog is er een hoop beschadigd. En in heel veel jaren daarna is er een hoop hersteld. Deze kerk ligt officieel niet aan het Pieterpad. Sorry Carla. Maar bijzonder genoeg om even een klein stukje om te lopen. En hier staan we op het punt Zuidlaren te verlaten. Voor nu. Want over een paar weken komen we weer terug in Zuidlaren. En dan zullen we het uitgebreider hebben over de paardenmarkt en Berendbotje. Nu gaan we vooral richting de Hunnebedden. Let je wel op de route? Ja. Oké. Berendbotje in jouw baan. Met venkeltje naar de plaats. Nou. Bezig met landen, hè? Ja. Ik ga zo. Hier in het Drentse landschap worden we ingehaald door paarden in plaats van wielrenners. Het is natuurlijk nu ook wel lekker weer voor de paarden om buiten in de weiland te zijn, hè? Oh, wat een water ligt daar op de weiland, hè? Ja. En de Groningse klei. Oh nee, Drentse klei hier nog. Het is Drentse klei, ja. Ja. We zijn bij Zuidlaren. Wat voor weer is het ondertussen? Zonnetje, lekker, handschoen uit. Dit is een pingel. Dat is een vennetje uit de ijstijd. Daar werden we op gewezen door een vriendelijke mevrouw die met ons meeliep. Dus vandaar dat we hem even filmen. Deze weg loopt naar Hunebed D3 en D4. Daar moeten we wel enorm voor opletten. Anders zie je ze niet. Ja, de hunebedden zitten ingepakt tussen twee boerderijtjes. En recht voor ons zie je een bord wat verwijst naar Hunebed linksaf. Het is echt een heel smal paadje wat je zo mist. Ja, dit zijn hunebedden D3 en D4. Met een unieke ligging. Want ze liggen weliswaar aan de verwaarde weg. Maar dan tussen twee boerderijtjes aan een smal paadje. En de hunebedden zijn vrij compleet. Alle dekstenen en op 2 na alle draagstenen zijn er. Het hunebedpaar is nooit gerestaureerd. Wel wat scheuren met cement dichtgesmeerd. Hier slaan we even af. Straks gaan we hier links, ja. Maar nu gaan we eerst even naar rechts. Tot 1982 was dit het enige Groninger hunebed. Ja. En toen zijn bij opgravingen in Delfzijl, onder 2 meter Groninger klei, is toen een ander hunebed gevonden. Ja. En het meest bijzondere eigenlijk, ook aan de hunebedden in Groningen, die zijn anders genummerd. Dit is dan G1, G5, die ook G2 genoemd wordt.
Staat in het zeeaquarium in Delfzijl. Wat je hier kan zien is dat er nog een aantal stenen later bijgeplaatst zijn om de grootte van het hunebed aan te geven. Maar hoe wisten ze dat dan, dat hij zo groot was? Omdat ze verder wel resten gevonden hebben onder de grond. Ja. En de grote deksteen die is waarschijnlijk blijven liggen omdat de keienrovers daar geen raad mee wisten. Die was te groot. En daardoor hebben ze die zijstenen en die sluitsteen ook moeten laten liggen, want die krijg je er niet onderuit. Nee. En vermoedelijk zijn de stenen gebruikt bijvoorbeeld bij funderingen van woningen, voor de muren, misschien zelfs voor wegen. Zo, dan zijn we nu weer terug waar we moeten zijn, op het Pieterpad. Ja. Maar dat hunebed is bijzonder genoeg om even om te lopen. Op naar het Noordlaarderbos. Noordlaarderbos? Ja. Met hopelijk de Schotse Hooglanders. Mooi die zon over de weilanden. En dat hek zo, het is zo'n poëtisch plaatje. Hè? Zoals je op ansichtkaarten van vroeger zag, met een open hek. En ook dit zijn heerlijke onverharde paden. Hè? Ja, één grote modderpoel. Houd minimaal 25 meter afstand, doorkruis kuddes niet, voer en aai dieren niet, honden aan de lijn, betreed eigen risico. Het staat gewoon open, dus die beesten kunnen dus ook weg. Ik denk dat we zo meteen nog langs een wildrooster komen. Oh. Of een hekje. Ja, daar zit een hekje, zo te zien. Dat ze toch niet weg kunnen lopen. Betreden op eigen risico, maar we hebben wel het Pieterpad hier langs laten lopen. Ja, die loopt dus net niet hier doorheen. Hoe dan? Waar wij liepen, dat was het Pieterpad. Ja, En wij lopen nou een via een stukje ander om stuk. en Ja, dan komen we daar gewoon weer uit Ja. op het Pieterpad. ja. Maar dan komen we langs het veld waar, als het goed is, Schotse Hooglanders en of paarden staan. Oh, wat een leuk watertje daar, zeg. Ja. Mooi vennetje. Echt wel schattig. Het is natuurlijk ook drinkwater voor die dieren, hè? Dat denk ik ook, ja. Ik Ja. weet niet of dat ze nog meer slootjes hebben. Misschien is het wel bewust uitgegraven. Nou, geen hooglanden te zien. Nee, hebben we hier het grote veld. We staan helemaal daarginder. Oh, ja. Wil je daar even heen lopen? Ja, als dat Oké. wel de Schotse Hooglanders zijn het niet gewoon de koeien. Het zijn gewone, ja. Lijkt het wel op. Ja. Nee, dit zijn gewone Fred. Ja. Niks Schotse Hollanders meer. Zouden die niet meer zijn? Ik denk het wel, maar ik denk dat ze dan ergens anders lopen. Het is een groot gebied. Nou, het is Noordlaarderbos. Het meest bijzondere is eigenlijk dat dit vroeger heideveld was. Maar rond 1880 hebben ze hier productiebos aangelegd. En daar wordt nu niks meer mee gedaan met het productiebos. Ik vermoed dat ze het nu gewoon lekker laten groeien. Zo. Kijk eens. Goedemorgen. Maar, Meneer, staan er nog wel steeds Schotse Hooglanders hier? Hier zijn we nu. Dit is Zandpad, de Westerse weg. En dan moet u iets verder naar het noorden nog. Ja. Ja, hier in deze hoek. In die hoek. Oké. Daar lopen nog Schotse Hooglanders. Dan gaan we op die manier lopen. Dank u wel. we hoeven nu terug te lopen, hè? We hoeven niet terug te lopen. Nee, we gaan van het zuiden van het Noorderlaarderbos gaan we naar het noorden van het Noordlaarderbos. Ja. En nu gaan we die kant langs in plaats van die kant langs. Ik volg ook zo'n dame die in Amerika de Appalachian Trail heeft gewandeld.
En die zei, als je dus wandelschoenen koopt, dan moet je dus, als je ze aan hebt, moet je dus een paar keer zo doen. En als je dan je teen voor in de schoen voelt, dan heb je de kleine schoen aan. Dan kun je beter een halve maat of een maat groter nemen. Want als je bergaf loopt, zeg maar, dan schieten je voeten naar voren. En als je dan de hele tijd tegen je voorkant van je schoen aankomen, dan krijg je blaren en het doet ook gewoon pijn. En hopelijk zien we dan zo meteen wel Schotse hooglanders. Want daarvoor lopen we toch door het Noorderlaarderbos. Hier is een hek, je mag het weiland hierop. Oh, Dus dan kun je ze van voren fotograferen. oké. Nou, dat gaan we dan proberen. Het heet de laarzenpaden, niet voor niets, hè? Carla, kijk eens naar rechts. Ja, die is nieuwsgierig. En daar heb je ze ook met kalfjes, hè? Ja. Maar er kwam iemand uit het huis. Dachten ze dat ze eten kregen, denk Dat ik. zal wel, ja. Dan zullen die anderen nu ook wel oversteken. We zijn hier op de Besloten Veenseweg en het Pieterpad zelf gaat hier de Duinweg op. Wij komen alleen van het vervolg van de Besloten Veenseweg. Daar is ook een watertappunt. En de Schotse Hooglanders staan daar. Dus mijn tip zou zijn om hier rechtdoor te gaan. We zijn onverwachts uitgekomen bij paviljoen Appelberg. Want waar we wilden gaan eten, die is gesloten. En er is een pannenkoekenrestaurant, dus ik ga Natino pannenkoek nemen. Mijn lieftallige vrouw, die wil een tosti caprese. En dat is met mozzarella en tomaat en pesto en rucola. Lekker! Het meest bijzondere hier wel is dat er in de Tweede Wereldoorlog 34 verzetshelden gefusilleerd zijn. Het zijn mensen die meededen aan de meistaking. En van 16 daarvan is nooit het lichaam gevonden. Achter mij het veld aan de andere kant is een mooi vennetje. En daar staat ook een monument. Daar zijn we langs geweest, maar wegens technische problemen is die opname er niet meer. Nou, het is moerasveengebied en dat merk je hier ook nog steeds, hoor. Ja, het is echt ontiegelijk drassig, maar het heeft ook ontzettend veel geregend de afgelopen weken. Kijk eens, voor ons, nog meer moerasveengebied. Oh, lekker. Er is daar een olifantenpaadje rechts gemaakt. Ja, ik denk dat we daar eventjes een beetje omheen moeten sluizen. Zo, hier langs. En dan zo, sluip door, kruip door. Dus we lopen nou helemaal glimmen weer uit. We lopen helemaal glimmen uit. We waren er bijna. En nu gaan we weer helemaal... En nu gaat het Pieterpad toch gewoon weer deze kant op. Nou. En zo meteen gaan we naar links, hoor. Wees maar niet bang. Okay. We blijven niet bij glimmen Gelukkig, want ik heb het idee dat we anders weer vreselijk aan het omlopen zijn. De paden op, de lanen in. De paden op, lanen in, vooruit, met flinke pas. Papapam. Het Tranendal. Ja. Wie heeft dat verzonnen? Dat weet ik niet, maar het is een heel klein smal paadje. Oké. En het Tranendal is dus een smal pad over de Onder-Es. Dus zo heet het gebied hier, de Onder-Es. Oké. En we lopen nu naar Spoorbrug Omme. En dat is een ijzeren vakwerkbrug uit 1920. Die daar over de Staatsspoorlijn loopt. En die Staatsspoorlijn is al uit 1880.
Dus weer een stukje historie. Zo dan. Nu gaan we de Oude Boerenweg op. De Oude Boerenweg. Okay. En dat is weer richting de Hoge Herenweg. De Hoge Herenweg, dat is waar we de vorige keer hebben overnacht? Dat is waar we vorige keer hebben overnacht. Maar dat is ook waar het restaurant waar we net gegeten hebben aan zat. Maar hoe heet nou de bed and breakfast waar we nu zijn dan? Heeft die geen naam? Die heet Bed and Breakfast Glimmen. Oh, oké, gewoon Glimmen. Ja. Oké. Die was zo slim om dat als eerste waarschijnlijk te registreren. Dat denk ik dan ook, ja. Nou, hier is de Hoge Herenweg. Ja, en welke kant is de Dobbe? Gaat rechtsaf. Dat is rechtsaf? Wij zijn daar vandaan gekomen. Want de Dobbe is links. En nu gaan we rechtdoor. Dus nu hebben we alle richtingen van deze kruising gehad. Oké. Dit is de Rijksstraatweg. En als we de hoek omslaan zien we het autootje al staan, denk ik. Oké. Ja zeg. Oh, dat is lekker dichtbij, hè? Nou, heerlijk. Nou Fred, wat vond je van de wandeling? Ik vond het leuk. Ik vond het mooi qua natuur. Ja. Ik vond het fijn dat we die Schotse Hooglanders toch ook hebben kunnen vinden. Want dat was wel even zoeken. Ja. Ja, zwaar teleurstellend dat het restaurant dicht was. Ja. Maar gelukkig konden we toen bij Appelbergen ook nog lunchen. Ja. En ja, dan is het maar een kippen eentje naar huis. Ja. En hier, waar is mijn vinger? Daar. Dit is onze bed and breakfast. Daar overnachten we nu. Ja. Ja. Rijksstraatweg 30 in Glimmen. Ja, en dat heet bed and breakfast Glimmen. En hoe vond jij het? Nee, ik vond het heerlijk. Het enige wat echt wel jammer was, want dan zie je hoe je daar naartoe leeft. Fred had niet gezegd hoe ver we waren of we al dicht bij het restaurant waren. Dus ik had geen idee. En dan loop je maar gewoon door. En ik zei geloof ik zelfs op een gegeven moment nog, waar moeten we nu heen? Linksaf of rechtsaf? En toen zei hij van, we stoppen hier, want hier is het restaurant. Ja, en toen was die dicht. En daarna het lopen van het ene restaurant naar het andere vond ik zwaar. Maar toen hebben we heerlijk een uurtje gezeten. En ik heb voor mijn doen fantastisch gewandeld. Ja. Ging goed. Dus nog niet helemaal pijnloos. Ik voel mijn benen wel, maar het ging echt best goed. Nou, en hier in de B&B hebben we de ruime kamer expres genomen. Ja. En dat is met een bad. Dus die benen, dat komt dan wel weer goed. Dat denk ik ook wel. Oké. Nou, En volgende keer? volgende keer lopen we van Zuid-Laren naar Rolde. Leuk. Ja, zin in. Zin in. Oké, tot over 2 weken. Tot ziens. Doei! Waar moeten we heen? Die kant op. Oh, ja, dan steken we er wel eens over, toch? Ja, wij zijn van het wilde wandelen. Wild plassen, wild wandelen, Wild kamperen. wild kamperen. Allemaal dingen die niet mogen. Ja. Benieuwd of dat het weer gaat veranderen? Drenthe, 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 Drenthe. Groningen! Gure wind gelijk. Hebben ze hier zo'n mooi schelpenpad aangelegd. En je hebt een prachtig uitzicht. Wat zei je? Ik zei, en je hebt een prachtig uitzicht. Oh ja, ik was even van het uitzicht aan het genieten, dus ik zat niet echt op te letten. Mooi landschap om ons heen. Zal ik weer 10 keer het woord Pieterpad weer moeten veranderen, want de vertaling van YouTube maakt er Pietenpad van. Maar dan komen we langs het veld waar, als het goed is, Schotse Hooglanders en of paarden staan. Nou, dit zou mijn zus dus gewoon overslaan. Hier, Bewijs genoeg dat ze er zijn. Ik was een blikje vanuit. nou, is hier links van je gezet. Zodat ik er niet bij kom. Oh, dan kom ik er nog steeds bij. Oh, je wil dat ik helemaal over je heen duik. Maar wat doe je nu?
weet niet of dat te zien is op het scherm, maar dit is een eerste bergetappe die we hier hebben. Kijk maar goed hier omhoog loopt. We zitten nu nog op gelijk niveau met de spoorlijn links van ons. En daar gaan we overheen. Bergen in Nederland. Ja, Aangelegde bergen om ergens overheen te komen. Zet gaat nog even kijken of hij hier mag vliegen, want in Glimmen mag dat niet. Mag niet? nee. Oké, dan houdt het op. Dan moet je stoppen. Alle moeite voor niks. Daar hangt hij dan heel zielig. Oh, arme. Oh, arme jij, hè? Maar niks, hè? Mag ook niks. Oh. Ja, je weet toch wel waarom ik jou dat liet doen? Omdat ik die rugzak om heb, dat het extra oefening is. Ja, precies. Hartstikke goed voor jou. Zo, want dit is wel gewicht hoor, als je naar Ja, boven dat tilt. geloof ik wel, ja. En dat heb je natuurlijk in Schotland wel meer, hè? Ja. Oké. Zo. En hoe vond jij het? Ik vond het heel erg leuk, behalve die bijna meer dan een kilometer omlopen, dat het vaak niet hard opgelet. Hé, een storing. Hé, jammer, dit is snel net eruit gevallen. Hoe vond jij het? Het was heel leuk, alleen jammer van die kilometer omloop. Iedere keer Hoe vond jij het, Carla? Ik vond het hartstikke leuk, maar ik vond het wel jammer dat we een kilometer hebben opgelopen. En dit is de woonkamer van het bed en breakfast in Glimmen. Daar mogen de gasten gebruik van maken. Heel gezellig. Jammer dat de zon nu niet schijnt. Vanochtend toen we hier zaten te ontbijten scheen de zon. En met een mooie piano, dus je kunt ook nog piano spelen.